Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Hij is bij me in de studio, hij zit links naast mij. Hij heeft wat te vieren in augustus. Stel je even kort voor. Hey, mijn naam is Ruud Appelhoff en ik ben alweer 41 jaar oud. En ik sta dit jaar 30 jaar op het podium met mijn Steirische harmonica. 30 jaar op het podium. Ja, en dat klopt precies, want 4 jaar geleden was Ruud ook hier, om precies te zijn, op 17 augustus 2022. Ja. En toen zei hij dat hij het jaar van tevoren 25 jaar op de bühne stond, maar dat niet door had kunnen gaan in verband met corona in die tijd. Hè? Klopt. En dat heb je toen wel ingehaald, volgens mij. Hè? Nee, dat hebben we helemaal niet ingehaald. We hebben het hele feest toen laten schieten, omdat er nog steeds onduidelijk was hoe en wat en dat soort dingetjes. Kijk. En daarom gaan we nu 30 jaar vieren. Kijk, dus dan heeft hij eigenlijk 5 plus 5 is 10 plus 20 is 30. Correct. En dan is het ook terecht dat je dan met 30 jaar een jubileum gaat vieren. En waar gaat hij dat vieren? Nou, dat kan ik je alvast vertellen. In het Openluchttheater in Brunsum op 22 augustus aanstaande. In het Openluchttheater in Brunsum. Een knusse setting. Ja. Top. Zometeen meer daarover waarom het Openluchttheater Brunsum. Ja, we gaan naar het eerste nummer van je. Alte Mühle Polka. Ja, je wilt er iets over zeggen, hè? Ja, nee, de Alte Mühle Polka is mijn allereerste nummer wat ik ooit zelf geschreven heb. Dat is eigenlijk nooit goed uitgekomen. Was niet meer op Spotify te vinden. En een paar jaar geleden hadden we gedacht van, we nemen ze weer op in een nieuw jasje. En daar is deze versie uitgekomen. We gaan eens luisteren naar de Alte Mühle Polka van Ruud Appelhoff in een nieuw jasje. De Alte Mühle Polka was dat van Ruud Appelhoff. Ruud, even voor de mensen die niet weten hoe het bij jou allemaal begonnen is. Even in een notendop, want het uitgebreide verhaal hebben we 4 jaar geleden gedaan. Hè? Hoe ben je aan die Steirische harmonica blijven plakken? Ja, ik ben geboren in Brunsum, daarna verhuisd naar Bingerade. En in Bingerade had je de hoffeesten in Bingerade toen de tijd. Daar was wel altijd een harmonica treffen. Ja, dat was bij mij achterom. Zo ben ik met de muziek in aanraking gekomen. Daarna een keer naar Oostenrijk gegaan en daar ook eens een keer een harmonica mogen vasthouden. En verliefd geworden erop. Ja, je kunt er wel verliefd voor worden, maar dan moet je er nog op kunnen spelen ook, hè? Ja, en toen de tijd is, zonder mijn weten, is er toen een harmonica vanuit Oostenrijk mee naar Nederland genomen. Die is toen de tijd door helaas pas geleden overleden Otto David uit Brunsum. Heeft die helemaal gereviseerd toen de tijd. En op een gegeven moment stond er een harmonica-speler voor de deur. Mark Derks. Ik zeg, pap, er is bezoek. Ja, die is niet van mij, die is van jou. Ja, wat komt die doen dan? Ja, die komt jou harmonica les geven. Ja, hoe dan? Ik heb er geen. Ga boven even kijken achter de stoel. En daar stond mijn eerste harmonica toen de tijd. En zo is het begonnen. Ja, en die harmonica's die waren in die tijd ook al niet goedkoop, hè? Ja, de eerste weet ik niet. Nee, die heb ik geschenkt gekregen. Maar, ze blijven prijzig. Ja, en vooral als je nog een MIDI-set erin wil hebben, dan wordt het helemaal duur, hè? MIDI-set, micro's, alles erop en eraan. Maar als je er een beetje zuinig mee omgaat, met een normale harmonica, zonder MIDI-set erin, hoe lang kun je daarmee vooruit als je er zuinig mee omgaat? Kun je echt jaren. Ik gebruik ze best wel intensief omdat ik ze op het podium gebruik. Na ongeveer, ik heb eentje heb ik nu 5, 6 jaar. En die is wel al een beetje aan vervanging toe. Maar als je hem een beetje echt goed onderhoudt, gewoon fatsoenlijk ermee, dan kun je er tientallen jaren mee doorgaan. Voor die leek die niet weet wat er kan verslijten aan zo'n harmonica, kun je dat even uitleggen? Ja, kijk, ik zweet heel veel op het podium, dus bij mij komt er heel veel zweet en dat soort dingetjes op. Je hebt de balg die op een gegeven moment zijn stugheid verliest. Die kan ook gaan lekken. Je hebt allemaal veertjes erin zitten. Er zitten tongen in die kunnen die trillen de hele tijd. Die kunnen kapot gaan.
Ja, er zijn heel veel kleine mechanische dingetjes. Het is best wel heel veel mechaniek die erin zit. Wat eventueel kapot zou kunnen gaan. Laat je dat ding, laat je die harmonica jaarlijks even nakijken? Niet jaarlijks, ongeveer in de 2-3 jaar. Laatst had ik iets aan, hier had ik dus 1 tongetje, die was dus kapot gegaan. En toen heb ik gezegd, oké, nu is het tijd. En dan stuur ik ze alle 2 op naar de bouwer, naar Slovenië. En die hebben ze dan volledig even nagekeken. Dan krijgen ze een soort APK-keuring, APK-beurt. Wordt alles even nagestemd, nagekeken. En dan worden ze weer teruggestuurd. Kijk, dat was puur even ter info voor degene die denkt van... Steyrs harmonica vind ik ook leuk. Er zitten wel wat kosten aan. Hè? Er zitten kosten aan, maar ik ben echt iemand die hem intensief gebruikt. Maar ja, een normale gebruiker, om het zo te zeggen... die hem voor huis, tuin en keuken gebruikt... die kunnen jarenlang meegaan. Oké, we gaan naar het volgende nummer van jou. En Ein Sommer wie gemalt. Ja, dat is ook weer een eigen nummer, zelf geschreven. De melodie, de tekst door Thomas Koon laten maken. Heel veel succesvol mee geweest. De Golden Alpen Grand Prix mee gewonnen. In Oostenrijk verschillende hitparades mee gewonnen. Dus daar ben ik wel trots op. We gaan luisteren. Das ist ein Sommer wie gemalt, mit Sonne, die vom Himmel strahlt. Ich steh früh um 5 Uhr auf und geh in den Berg hinauf. Die Schwalbe zieht und alles blüht, die ganze Welt singt heut mein Lied. Das ist ein Sommer wie gemalt, ein schöner Tag wie jung und toll. Der Wildbach raus ganz leis, ich pflück kein Edelweiß und geh durch grüne Wiesen, ja die laute Zeit still. Tag in der Natur und Lebensfreude pur. Das Handy bleibt zu Hause, es ist schön, die bunte Welt zu sehen. Das ist ein Sommer wie gemalt, mit Sonne, die vom Himmel strahlt. Ich steh früh um 5 Uhr auf und geh in den Berg hinauf. Die Schwalbe zieht und alles blüht, die ganze Welt singt heut mein Lied. Das ist ein Sommer wie gemalt, ein schöner Tag wie jung und toll. Ein schöner Sommer wie gemalt van Ruud Appelhof. Heerlijk bij deze hitte, hè? Ja, lekker. Ik zeg altijd, als je het warm hebt... dan moet je gewoon aan een flinke staaf ijs van 1 meter denken... van 50 centimeter dik. En dan heb je er meteen een stuk koeler. Of een halve liter bier erbij, dan gaat het ook goed. Ook. Ruud, buiten het papa zijn van Femke, Nathan en Boas... Ja. En natuurlijk de echtgenoot van juffrouw Karin... wat doe je in het dagelijks leven? In het dagelijks leven werk ik in het ziekenhuis in Maastricht als ICT'er. En daar werk ik eigenlijk fulltime. En in de weekenden doe ik optreden. Zou je niet achter de jonge man uithalen, hè? Dus buiten harmonica heeft hij ook nog iets anders geleerd. Ja, ik heb de MBO-ICT ooit afgemaakt. En heel veel verschillende, overal gewerkt. En nu zit ik toch al een behoorlijke, bijna 8 jaar lang... zit ik nu al in het ziekenhuis in Maastricht. Nou is AI, dat maak ik even een zijsprongetje... nou speelt AI natuurlijk ook een rol. Krijg je daar in het dagelijks leven nu ook mee te maken? Zo op het werk nog niet zo heel veel. Maar zelf gebruik ik het wel al. Dus, dus voor sommige dingen is het gewoon... om wat inspiratie binnen te krijgen... is het heel handig. Ja. Goed, trouwens groeten aan Femke, Nathan en Boas. Hè, dat bij deze, hoi hoi. En moedertje natuurlijk Karen. Hè. Dat is meteen een bruggetje naar het volgende nummer. Ja. Want een schöne vrouw van nebenan. En dan heb je het nu... vertel het maar zelf. Ja, een schöne vrouw van nebenan is een eigen nummer... wat we ooit gemaakt hebben voor Immer wieder zondags... maar helaas nooit er doorheen zijn gekomen. En dan hebben we een videoclip opgenomen... met een hele mooie vrouw... En dat is natuurlijk mijn eigen vrouw geweest. En dat is een hele mooi nummer geworden, vind ik zelf. En een mooie videoclip. Dus papa en mama Appelhof in de videoclip van die schönste vrouw van nebenan.
Instrument und spiel meine Melodien draußen, wo es mir gefällt und mir keine Fragen stellt. Schon seit kurzem sehe ich diese Frau, die hier wohl neu ist. Doch sie fühlt sich nicht gestört. Ich glaube fast, dass sie mein Spiel sehr gerne hört. Die schöne Frau von nebenan zeigt mir, dass sie tanzen kann. Dreht sich lachend zur Musik im hellen Sonnenlicht. Tut so, es gibt mich nicht. Die schöne Frau von nebenan zieht mich gleich in ihrem Bann. Ich spiel ab heute nur für sie die schönste Sommermelodie. Auf der Ronda gibt's das Wind, weil wir schon mal drin sind. Auf ist man, das heißt nicht dumm, schaut doch einfach um. Auf der Ronda gibt's das Wind, weil wir schon mal drin sind. Auf ist man, da hat's geschneit, hey, die ist unsere Zeit. Auf der Ronda, da gibt's das Wind, weil wir schon mal drin sind. Auf ist man, da seid's nicht dumm, schaut doch einfach um. Ja, auf der Alm, da gibt's Sünd. Daarvoor hadden we nog eventjes die schöne Frau von nebenan, waar jouw vrouw in speelde. Auf der Alm, daar gibt's Sünd. Wat kun je erover zeggen over dit nummer? Het is een cover. Het is een cover van Die Kloostertaler. En dat nummer had ik een keer op mijn Spotify voorbij zien komen. En dat heb ik alleen maar gek gedraaid. En ik denk, dat wil ik zelf eens een keer opnemen. En de Kloostertaler bestaan niet meer. En daar ben ik toch de studio ingegaan. En om de zoveel tijd... zeggen ook, je hoeft niet alleen maar nieuwe nummers uit te brengen. En ja, deze beviel mij zo heel erg goed dat ik heb gezegd van... we gaan hem opnieuw opnemen in de studio. Maak er een super videoclip bij. En die hebben jullie net gezien. Hoe zit dat dan eigenlijk voor die leek? Hè? Die vraag je dan af. Hoe zit dat dan met die rechten van die kloostertalen? Als wij hem aanmelden gewoon bij Spotify, weet ik het, dat soort dingetjes, dan worden er gewoon de rechten van de namen, dus de componist en de auteur, die worden gewoon netjes vermeld. En ook waar de plaat op dat moment ondergebracht is. En die krijgen dus gewoon, voor elke keer dat die afgespeeld worden, hun krijgen gewoon hun rechten. X% van? Ja, nee, eigenlijk ik verdien daar bijna helemaal niks aan. Nee, dat is... eigenlijk bij alle nummers niet, maar... Ja, voor de duidelijkheid, hè, het gaat over 0,00000 cent. Hè, cent per keer dat je hem afspeelt. Ja. En dus qua rechten krijg ik dus bij een cover krijg ik gewoon helemaal niks. Dus als je live op een podium speelt... ook als je daar die nummers brengt, dat moet je weer allemaal aangeven bij Buma Stemra. En die verdelen dan, die zorgen tot de rechten goed komen bij de mensen die het verdienen. Zeg, we gaan naar het volgende nummer. En ik vind het een beetje een aparte titel. Platzhirsch. Platzhirsch? Ja, als ik hem letterlijk zou moeten vertalen, is het een ontploffend hert? Nee, Platzhirsch. Ik heb er een t-shirt van. En Platzhirsch is eigenlijk... ik ben de Bink van het dorp. Oké. Dus eigenlijk, ik ben de Platzhirsch hier im Dorf. Jede Madel is auf mich Horst. Ja, dus elke meid die wil mij hebben, dat soort dingetjes. Dat nummer heb ik een keer toegestuurd gekregen. En daar had ik echt zoiets van... Ja, ik vind het eigenlijk een geweldig nummer. Ik heb er ook een t-shirt bij gevonden waar Platzhirsch op staat. 1864 is toen dat woord uitgevonden. Nee, toevallig, ik weet wel, dit is volgens mij ergens van een restaurant of een alm ergens. Maar ja, ik had hem gevonden en ik denk, het past er mooi bij, Platzhirsch. Ja. En dit is een nummer wat ik niet zelf heb geschreven, maar ik krijg ook heel veel nummers toegestuurd. En als er een goede tussen zit, dan hebben we gezegd van, dan pakken we die. Je bent niet de eerste die dat heeft. Bij Frans Teunis speelt precies hetzelfde. Die krijgt ook dingen doorgestuurd en dan zegt hij... nou, die kan ik in een Limburgs jasje gieten of zo. Dat klopt. Goed, we gaan luisteren naar Platzhirsch van Ruud Appelhof. Dit is RTV Parkstad. Parkstad. Das Wandern ist des Müllers Lust, das kann man öfter hören. Doch weil die Heid nicht Müller heißt, liegt mir das Wandern fern. Und das Rechnen hat mich schon zur Schulzeit gar nicht taugt.
Und trotzdem gibt's an Zahlenrei, die mich ins Koma haut. 90, 60, 90, da wär ich sofort schwach. Und das ist auch der Grund, warum ich in jeder Disco krach. Ich bin ein Platz hier schön im Dorf, auf mir sind alle Narren scharf. Hey oh, ich bin so gerne auf der Brunft. Mich treibt so meist die Unvernunft. Hey oh, ich bin ein Platz hier schön im Dorf. Schade, dass ich euch nicht sagen darf, was ich so mit dem Namen tu. Ich schweige nicht aus Gentleman, da gibt's ein anderes Problem. Und zwar die Datenschutzverordnung der EU. Ja, origineel was het eigenlijk een trompet. Het is eigenlijk een beetje een jagerslied. En op het einde zat er eigenlijk een hele valse trompet. Weet je, zo'n eentonige trompet. Maar ja, omdat ik geen trompet speel, hebben we dat omgezet naar een harmonica. Tegenwoordig kun je alles, hè? Ja. Je kunt zelfs vals trompet spelen als het moet. Goed, we gaan naar jouw jubileum toe. Op 22 augustus in het Openluchttheater in Brunsum. Ruud, waarom die locatie? Ja, ik ben geboren in Brunsum zelf. Ook thuis geboren dus. Want in Brunsum was wel toen een ziekenhuis, maar ik ben gewoon thuis geboren. Ik woon nog steeds in Brunsum. Ja, ik heb bijna mijn hele leven ook vastgezeten aan Brunsum. En ook aan onderbanken, aan Bingerade, waar mijn moeder en ik ook mijn jeugd eigenlijk heb opgebracht. Ik woon in Brunsum, ik ben altijd in Brunsum geweest, dus heb ik gezegd. We gaan eens op kijken. Ik wilde al heel lang een keer in het Openluchttheater een show geven. Steeds was ik te laat of kwam ik er niet tussen. Ja, die programmering daar, die is echt druk bezet. Ja. Moet je heel vroeg erbij zijn. We zijn nu ook al bijna 1,5 tot 2 jaar mee bezig om daar tussen te komen. En op een gegeven moment hebben we gezegd van we gaan er gewoon aanmelden voor die en die datum. En dat is ons eigenlijk gelukt. Dus voor 22 augustus in het Openluchttheater in Brunsum. Ja, midden in het centrum van Brunsum, wat wil je nog meer? Ja, en een knusse setting. Hè? En het is alleen te hopen dat het niet zo warm is als de laatste dagen. Want dat zou niet leuk zijn. Het moet wel een beetje luchtig zijn daar. Hè? Ja, dat zeker. Want anders dan is het niet leuk. Hoe laat begint dat daar? Op, wat is dat, zaterdag? Op zaterdag begint het om 7 uur. We beginnen om 7 uur echt met de show. Dus vanaf 6 uur, half 7 kun je binnenkomen lopen. Dan krijg je een kussentje, moet je de entrykaart scannen. Ja, dat kussentje, geweldig ook. Dat kussentje, wat je er altijd binnen krijgt. Ja. En dan beginnen we in eerste instantie met Egidius. Of Egid, zoals de mensen hem kennen. Egid, ja. En lekker op zijn gitaar, heerlijke stimmung gaat hij maken. Dat doet hij ongeveer een half uurtje, daarna een kleine pauze. Dan gaan we over naar het welbekende duo Alpenfever uit België. Mm-hmm. Die gaan een uur lang lekkere Tiroler volkstumelige muziek maken. Daarna weer een hele kleine pauze. En dan ga ik 1,5 uur spelen, maar niet alleen, samen met een 7-koppige band. Wacht even, hoe kom jij aan die 7-koppige band? Vrienden. Ah ja. Dan kan ik niks anders zeggen. Dat zijn allemaal vrienden van me. Ja. Muzikale vrienden die ik door de jaren heen heb gemaakt. En die de partitures allemaal ingestudeerd hebben? Allemaal net zoals mij het hart voor de volksmuziek hebben. En dat maakt het klinkt stom, maakt het soms wel makkelijker. Dus Egid, die speelt van Egidius, speelt mee in het band. Daar heb ik Danny Stroeken, dus de bassist van Das Tirol Team. Die speel ik ook al jaren mee. Daar heb ik Tommy van Pij op de bariton. Die speelt, is een geweldige tuba-speler. We zijn even afgelopen paar weken weer nog even naar Oostenrijk geweest om zijn nieuwe bariton, die bij mij live voor de eerste keer gaat gebruiken, heeft hij gezegd. Die heeft hij toch niet in Oostenrijk op dat Blow Festival gekocht? Nee, die zijn we echt gaan halen bij Lechner toen de tijd. Begin deze maand hebben we hem gehaald. Hij heeft gloednieuw. Hij zei, ik ga daar flink op spelen. Ja, zeker. Zodat hij geprepareerd is voor het jubileumsfeest. Mm-hmm. Dan hebben we Jackie Lenders van waar die overal bij speelt. Ja, dat is een duizendpoot. De duizendpoot, die speelt op de e-gitaar. Dan hebben we ik ben zo slecht een naam onthouden. Vergeet niemand, want dat willen we niet op ons geweten hebben. Nee. Dan hebben we Dirk. Dirk is ook de drummer van Das Tirol Team. Mm-hmm.
Mika van den Berg hebben we dan nog. Mika! Een talent op de harmonica en accordeon. Ja. Daar ben ik laatst bijgekomen en daar had ik echt zoiets van... Ik heb hem gevraagd, we hebben samengespeeld en niet helemaal wat die jongen ook op de harmonica kan. Die gaat dan als tweede harmonica mee begeleiden. Die is trouwens ook al lang bezig, hè? Die Mika, als jongetje van 5, 6 jaar. Ja, die is al heel lang bezig en een talent puur. Die je één keer in zoveel tijd voorbij ziet komen. Die hoeft maar een nummer te horen en die speelt het je zo voor. Maakt niks uit op accordeon of wat, die speelt zoveel instrumenten. Maar dat heb jij ook verteld, hè? Je kon geen noot lezen, maar je speelde het wel, hè? Ja, dat klopt. En dat is eigenlijk hetgene... ik kan nog steeds geen noot lezen. En op gehoor heb ik eigenlijk het instrument leren kennen. Ja. En we hebben eigenlijk ook nog een 8e bandlid, zoals ik het altijd noem. Zonder hem horen wij helemaal niks. Dat is Ruud Pellemans van Tech Audio. Ik vind het wel tot u echt benoemd mag worden. Want zonder geluid hoor je ons niet zo mooi. Absoluut. Ruud Pellemans, ook geen onbekende in die wereld trouwens. Nee, dat zeker. Goed, kijk, dan daar heb ik iedereen gehad. Ja. Heb je iedereen gehad, ja? Danny, Dirk, Egit, Jackie, Mika, Tommy en Ruud Pellemans. Dus een 6-koppige band en de geluidsman Ruud. Ja. En die toevallig ook Ruud heet. Ja, vroeger gingen we altijd met z'n tweetjes onderweg. Ruudje en Ruudje. Ja, Ruud en Ruud. Dus we kwamen op aan op locatie. Hij gaf als eerste hand. Ik ben Ruud. Oh, jij bent toch... Nee, dat is de andere. Ja. Dat is altijd grappig. Leuke anekdote. Nou, doet het toeval zich voor, nou ja, niet toeval, dat jij een jubileumnummer hebt gemaakt. Hè, ter gelegenheid van dat 30-jarig artiestenjubileum. Ja. Vertel. Het is eigenlijk een heel oud nummer. Ik heb al een keer een jubileum gehad. Precies 15 jaar geleden. En toen had ik een nummer geschreven, 15 jaar musiciën. Mm-hmm. En het staat online, maar het is niet zoveel beluisterd. En ik had zoiets van, we gaan hem eens in een nieuw jasje steken ook weer. En soms mag je wel eens oude koeien uit de sloot halen, vind ik. En we hebben er een geweldig gebied onder gezet. Een nieuwe arrangement voor gemaakt. En we hebben omgedoopt op 30 jaren. Eigen nummers, zelf geschreven, zelf gecomponeerd. Dus... Ja. We zitten overigens 15 jaar later. En ik kan jou vertellen dat de Steirische harmoniemuziek en de harmonica-muziek sowieso in het algemeen een gigantische boost heeft gekregen de afgelopen jaren. Ja. Als ik zeg, toen ik begon met harmonica spelen, had je alleen nog maar de kleine harmonica. Ik ben op een gegeven moment naar school gegaan, naar Sittard, naar de MAVO. En laat ik zo zeggen, de mensen lachten mij toen uit met mijn Steirische harmonica. Ja. En ik heb niet durven dromen wat ik nu allemaal meemaak, waar ik nu allemaal sta, welke podia's ik nu allemaal heb. Dat was toen de tijd nog allemaal niet. Alle oktoberfeesten die dus er zijn, in Sittard, in Brunsum, in Heerlen is een tijdje geweest, en noem het maar op. Ik ga van Lutjebroek tot aan... Maakt niet uit. Ik zeg altijd, ik speel alles tussen Delfzijl en Kerkrade en alles ertussenin. Ik ga het hele land door. En dat had ik nooit durven dromen met alleen mijn Steirische harmonica. Maar dat heb je ook nodig, want inmiddels, kijk eens naar luisteraars, zit hij aan zijn 7e Steirische harmonica. Ja, we hebben het even net gerekend. En dat kost ook wat, dus je moet ook sparen om een nieuwe harmonica te kunnen kopen. Ja. We gaan luisteren naar het jubileum nummer 30 jaar musiceren. Jahre musizieren, nicht für Fröhlichkeit und Schwung. 30 Jahre musizieren, nicht für Fröhlichkeit und Schwung. Mit der Steirischen, da komm ich in der ganzen Welt herum. 30 Jahre musizieren, es macht mir noch immer Spaß. Jeder Auftritt, groß und kleine, ich gebe immer Vollgas.
Ja, een lekker nummer, 30 jaar musiceren, een lekkere 4 minuten. Normaal is 2 minuten, maar dit is 4 minuten, is lekker man. Lekker ik geef immer gas, zing je in dat nummer. Nou, laten we hopen dat je op 22 augustus veel gas mag geven tijdens je jubileumoptreden daar in het Openluchttheater in Brunsum. En ik hou hem nog even in beeld, zodat de mensen het kunnen zien. Hoe kunnen de mensen nog aan kaarten komen, Ruud? Kaarten kunnen ze krijgen via www.ruud-appelhof.nl. Of ze mogen mij natuurlijk bellen. En mijn nummer staat op mijn website. Dus, en dan kunnen je bij mij nog losse kaarten krijgen. Maar via www.ruud-appelhof.nl kun je ze ook online bestellen. Ja, Ruud, moeten we er nog iets aan toevoegen? Of hebben we alles gehad? Of zeggen we op naar de volgende 10? Op naar de volgende 10, ja, dat zeker. En ik zou zeggen, iedereen kom lekker die avond. Het wordt een gezellige, stimmungsvolle avond met heel veel volkstuurlijke en Tiroler muziek als je daarvan houdt. En we gaan er een super geweldige show van maken met de live band. Succes en goed thuis. Adieu. Adieu.